grote klappen. Oh! Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. Joert vanuit Grauw. We hadden de eerste dag van het kampioenschap erop zitten. Want dit is het SKS kampioenschap. Bewijden dus alle dagen. Want het moet duidelijk wezen. Deze podcast is nog altijd een enorm succes. Vol een punt van aandacht. Want we mogen absoluut let lang het worden als een kwartier. Dus daarom zet ik nou de Etensier. Het Etensier klokje zet ik nou. Het klokje. Oh, zo, het Siert klokje. Die steek ik nou op tafel. Als die oorgeet, dan maken we er per direct mee ophoren. Mijn naam Ik steek echt van je. Hè? Ja, Maar ja. Zo is het. Mijn naam is Arjen de Boer en naast mij zitten Geertje de Vries en de viervoudig Europees kampioenen, tevens de vrouwenvoudig wereldkampioenen en tevens de tweevoudig Olympisch kampioenen, Marit Bouwmeester. Marit, welkom. Ja, dankjewel. Nou zie je het in het radioboordje. Heeft een beetje een leuke dag, hoor? Ja, ik ga echt een leuke dag houden. En het is eigenlijk voor het eerst dat ik een scootjewedstrijd helemaal kies. Ja, natuurlijk. Normaal ben ik maar toeschouwer, dus het is gedeeltes van de wedstrijd. Maar om de hele wedstrijd mooi te kunnen krijgen, ja, geweldig. Ja, toch? En we hebben een peer buien op de kop gekregen. Wie is er een beetje op Clyde? Nee, totaal niet. Nee, ja. En elke keer had ze het koud. Nee. En ik dacht, het is wel een fris. Zeker Ik jij dat klappertandend op de koptelefoon. Ja, zeker van het weer. Het werd terug naar de pikmatje in de winine. En dan kon ik steeds huddenwijn. Toen dacht ik, maar goed, verkeerde kledingkeus. Maar nu ik sporter oud ben, dus maar sjug ik net elke dag meer het Waarbrug. En toevallig had ik juist dacht, ik ben hier bij je, bij Omroep Friesland. Lip me even in het Waarbrugje en wat verwacht je, wat komt er, dan kan ik dat mooi nemen. Maar dat net genoeg naar Sjoerd. Nee, maar dan zei het wel heel tijd. Oh, precies bij de start komt er een bui. Ja. En hier steek wel gelijk. Ja. En wij hier al je jas hoor. Ja. Oh, hier is het. Ja, en het is ik weer vier fotzekken. Want ik denk, we hebben Jinjek mooi. En dan dacht ik, het begint altijd, maar voordat je het wetter op begint mooi het grutte plaatsje. Dus wel, weerbericht, baan, ding. Oké, dan komt het op het wetter. En dan is just van, wat sjug ik? Wat vandaag ga ik mooi te mooitje? Is het warm, hoge drukgebied, lage drukgebied? Nou, als er wolken binnen en Rijn is het altijd lage drukgebied. Nou, dan is just buien en dan denk je, wanneer komt er een bui? Wanneer verwacht je een bui? Dus ik dacht, dit maar is op buienrading is. En toen dacht ik, precies tijdens de start. En het is just die bui loopt de hele wien om 4. Dat zegt nu Joertek, maar goed. Ik ga je net een vertaalslag maken naar de kleding. Jammer. Ja. Geertje, dat is lekker hier beneden om commentaar te doen. Warm. Droeg en warm bij de Iepen Haat om commentaar te doen bij de televisiebeeld. Ja. Wat is daar je opvallen? Wat is die verhaal van de dag? Mijn verhaal van de dag. Ik vond het een saaie wedstrijd. Een saaie wedstrijd. Ja, Echt weer? Ja, dat kwam natuurlijk door die pikstart van Grauw. Ja, daar zie je het weinig in. Er waren maar 2 hele lietse cruiserekjes, dan kennen net al te volle. En Grauw roende gewoon dadelijk een hele lijn uit. Dus die spanning weer er net van waar we het er eerste. Snits eindigt als 8e. Dat is dan wel weer een verrassing. En dat hier we van tevoren niet onkundigen. Snits is de verrassing als 8e. Die we net verwachten, toch? Nee, hadden we net verwacht, Arjen. Nee. En Jouwert, Olfde, Ljouwert, even de favorieten. Jouwert als Olfde, Ljouwert als 10e en Jereveen als 9e. Ja, dus het is eigenlijk een dubbele overwinning voor Grauw, Joer. Zelfs eerste worden en de grootste concurrenten zitten in achteruit. Ja. Nou, het klopt. Heel lang die Dracht, dat ik nog wel goed. Maar had hem Hoekstra. Ja, dat vond ik de verrassing. Ja, dat vond ik de verrassing. Ja. Maar daar hiest ik een dodelijke opmerking. Zou wie het net bedoeld, maar... Sakini, pas op, had hem. Sakini misschien wel oerkomen. Maar zij is het dus net bedoeld. Ja, en volgens mij moest het in grote perspectief zijn natuurlijk. En zit ze net per se in de voorhoede mooi. Maar normaal sprutsen, zeker hoe zij lines is, maar mooi 2 en 3 Safie fot. Ja, die tweede plak wil je wel consolideren. Dan van 2 naar 6 is wel pijnlijk. En 6 is in principe een goed resultaat wat je kunt tellen. Maar als je nou het verloop van het wedstrijd just... Ja, dan zoek ik wel kritisch wezen van, weet je dat je mis. Want dat zijn wel pijnlijke punten, denk ik. Ja, van 12 naar 6, dan doe je gewoon net mooi om het kampioenschap. Nee, als je voor lezen moet je consolideren en dan juist die plakjes naar voren van een tretje in de plak nog een joggen en ik zit natuurlijk Jereveen een beetje natuurlijk bias of hoe zei dat omdat mijn broer er zit en Harm en Sietse, maar ik denk ze lijn even achterom, maar toch nog die joggende plak blauw maar knokken, want die ene plak daar in de middenmoot dat je uiteindelijk vaak het verschil aan. Maar dan een tweede plak, maar best een volle rond om je heen. En derde size van Maartje, dat is pijnlijk. Dan wordt het wel zwier. Dan wordt het een zwierkampioenschap. Hij had hem bijna. Maar goed, dat helpt niet. Maar dat wie wil spieten, want een vijfde plak, wie is zijn beste resultaat ontnota? Ja. Maar toch een echt eventjes, dat wordt misschien wel podiumplak. Ik dacht echt podium. Ik denk, dit is fantastisch. Het is ik pas in 2e hier. Dus ja, dat hartstikke mooi. Ja, maar degene die trouwens zijn eerste hier, wie Sam de Meter van Huzem, Ja. eindigt als zonde. Zonde.
Nou, Een knap debuut. knap debuut? Ja, knap Ja? debuut. Ja. Ja, ik kan me indenken van een belangrijke wedstrijd. Het is toch natuurlijk wel eens mij maken. Gewoon een hele belangrijke wedstrijd. Dan die debuutmatje. Ja, hoe hoor je dan de zenuwen onder controle? Ja, sowieso eerst accepteren dat ze er binnen en dan heel erg procesgericht. Focus je op wat moet je doen. En vaak is het zien is een puzzel. En dan is het meest, zeker de start is belangrijk. Waar start je? Hoe kom je zo snel mogelijk bij de eerste boei? En dan binnen dezelfde vragen die eigenlijk door je hollen gaan. En dan ben je zenuwachtig en dan denk je, oh, lees ik vooral best lezen oren. En dan toch weer terug naar, oké, hoe gaan we zo snel mogelijk weer met beginnen? Dus de hele tijd op je taak, op het proces. En dat is de enige manier om met zenuwen om te gaan. Ja, want hij zielde echt wel mijn lef, toch? Vond ik wel. Ik vond echt dat er mooi ballen zielen. Kijk, dat zijn teksten. Ja. Ja, dit komt Nee, op in maar- de podcast te stien. Sander toont ballen. Nee, maar ik kom dat hij lust ik dadelijk de protestvlaggen. Ja, Ik bedoel, die had hij ik weer weer omlutsen trouwens. Ja, die had er de uitlutsen, maar dat jet ik bij de SKS, hè, dat doen ze heel vaak. En ja, dan zei Gele naast mij van, ja, het zien huid natuurlijk ik bij hem. Hè. Die had misschien wel zijn van, huppakee, die rere vlaggen erin. Maar ja, ik vond dat er echt goed zielde. Ik Ja. vond het mooi. Ik Ja. wil nog even weer omkomen op de versissingen van Juster. Nevens Geertje is Jereveen de absolute topfavoriet. Kist in mijn leven. Ja, dat hoop ik. Maar ja, sorry, ik even. Ja? Nevens Geertje eindelijk grauw als stredden. Ja. Kist in mijn leven. Ja. Eindklassement, ja. Ja. Nevens Geertje wordt snits de grote verrassing. Ja. En Nevens de mooiste wedstrijd is op Starem. En de beslissing valt op de laatste dag. En de hele mannen eindigt het hier krek net in het linkerrietje. Zit er nog altijd achter Geertje? Achter Ja. die versissings? Ja. Ja? Ja. Oké, nou dat brengt me dus ook bij de Sjoggersvraag. Ja. En de Sjoggersvraag die komt Joert van de heer R. Bouwmeester uit Limmen. Uit vlak bij Castricum. En hij zei het van, wat vind je hem eind van de nieuwe adviseur van Jereveen? Nou heeft een beetje contact met hem hoor, hè? Ja. Ja, we hebben dit het contact uit. Een beetje gewoon eigen contact of ik gewoon nog even via de app of... Nou, toevallig, nee, mijn broer en ik gaan natuurlijk altijd, want ik neem aan dat Roelof Bouwmeester is. Ja, dat zou ze allemaal kennen. Dus ik hier hem al een beetje sprutsen. Hij weer altijd mijn coach en dat is wel grappig nou oors nom. Dus ik zei, ik is me even, nou, hij zou eerst me al goed oornemen bij Omroep Friesland. Maar verder, hij hè? zou Is dat must hij goed voorbereiden. Ik denk, misschien net weten dat hij samen moest voorbereiden bij analisten. Ben ik van de morgen nog heel in bij hem op het scootje bij Jereveen en ik echt, zo zit je maar in. Maar we hier wel al sprutsen. En dat vond ik wel mooi, want om het te zien, want we zien bijvoorbeeld dan gong ze trainen en dan weer ik in Wien. En dan zeiden ze, ja, we kennen het varen. En toen zei Roelof, nee, we doen zo'n volgboordje in de achterkant om, maar we gaan de routines trainen. Hoe moet de start, wie welke positionering. Dus ja, en ik zeg ze de hele tijd bij elkaar en praten en dingen. En toen dacht ik, dit is mooi, dus dit is wel echt een team. Dus ik geef wel maar een keertje aan voorspelling. Ik hoop dat Jereveen wint. Maar Joert... Maar wat gie je Joert mis? Want Ze hebben een rondje draait, maar wij hebben net in beeld van wat dat weer. Waarom? Ja, volgens mij weer dat ik Jerre, bakboord, stuurboord in de Vaderwien. Ik weet net of dat ze is. Toen dacht ik wel van, is dit de onwetendheid van mijn broer? Want volgens mij draait nooit in een rondje. Want ik zeg, Jout hier gelijk al disqualificeerd bij de bovenboei alkoer die draagt kut. En wat jou die ja. koe net. nee, tuurlijk net. En bij de start, ik zag Maar- start van Lemmer en Grauw, zat best wel heel erg hele wien varen. Terwijl dat de boorden onder je lezen eigenlijk mooi, helemaal net uitvallen het hele wien. Dus ik Bij de Olympische Spelen, wat wie er dan gebeurt? ja, dan wil je wel disqualificeerd. Als hij een protest en dat zijn hele makkelijke protesten. En ik san jou, het is gewoon een makkelijke protest, want er best in de treien skipslengtes van de bovenbooi, komst toe stuurboord, hij is geen enkele ruggen. Dat ja, weer dan- mooi lang waar, hè, die dat- situatie. ja. Ja. En dan maar hier is het wel gedogen. En toen zeg Ja. ik, Jereveen een rondje draaien. Toen dacht ik, onderschat je hem net, want je is best wel vol. Ja, bij de vol- IFK's wordt het een soort dien, rondje draaien. Dan krijgen ze de opdracht, even een Ja. rondje draaien. Maar bij de SK's just inderdaad net een heel soort. Nee, dus Nee. ik weet ik net waarom dat ze die en of het terecht wie of net. Want het ziet er een beetje suf uit. Maar dan lees je achterom en dan knokken ze wel plakje voor plakje naar voren. Zit je aanstek nog evalueren met die broer? Ja, zeker. Ja? En, Zij dat ik het zeggen een beetje suf uit? nee, zij weet het zelf als junior. Ik bedoel, zij doet het al zo lang ze weer vorig jaar kampioen worden. Maar het is leuk om het erover te hebben. En wat ik wel heel grap, wat mijn broer zei, Jereveen is wel een goed team. En dan just hun toch heel makkelijk naar voren varen. Want je Grauw, als die helemaal voorluist, is relatief makkelijk. Dan is vrije win en bijna iedereen een keer zijn wedstrijd finishes. Maar het is knap hoe ze er komen. Maar als Jereveen, ja, ik weet net hoe die boven kwam. Ik denk 5 of achter Drachten nog, achter Jereveen een beetje 5, 6 uit dat clubje. Maar dat is echt
stadig gewoon naar Ja. voren ging. En denk je, super knap. En dat is eigenlijk het zinhoergestelde wat dracht nadien. En toen denk ik, ja, zijn Jennevoort, als ze dat vol kunnen horen, dan komen ze er wel goed uit, denk ik. Ja, nog eventjes hoe Douwe Grauw, want ja, Douwe Grauw, die liet het weer even zien, hè? Ja, maar dan zei het er gelokje, hè? Ja, dat zei je, Uit ja. de start een maar dat gelok. deze alle Dat winnaars, is ja. natuurlijk geen gelok. Nee. Nee. Heel dan niet. Want Nee, dat dan is- was even goed op trofree, dat is geen gelok. Oké, Zou sorry. stukje, hè? Dat Nee, zei ik zou toch? de Ja, stuk. ik zei dat de die- skippersmanskunst, Ja, zei ja, ik. is- ja. Ja, nee, maar dat is het ik. Want ze hier dat ik al een paar keer oefenen. Samen wel we starten. Dat hier is gewoon schoon. Ja, Zal maar hij Grauw is start- er weer helemaal bij. Eindigt Grauw op is er podium, hartstikke heb ik bij. begrepen. Ja. Grauw is er hartstikke bij. Hij is, We hebben hij is- natuurlijk... Oh, sorry. hij is heel nog gebrand, jong. Hij brandt van binnen. Hij wil dat vierde plak van vorig jaar, dat wil er echt revancheren. Maar we hebben een eigen rubriek, Marit. En dat is speciaal voor Geertje. Het moment van Geertje. Nou, Geertje, hast er wel een moment? Het moment van Geertje. Gosje, Mickey, hier hier ik van tevoren nog nooit in gemaakt. Ja, het wel net hier. Heb ik wel net dien. Wat wie het moment van de wedstrijd voor Oh, jou? van de wedstrijd? Mat het echt van de wedstrijd? Of Ja, op mij mij van een oormoment. Ja. Nou, eigenlijk het moment dat het vreselijk begon te regenen voor de start. Dat voest Echt zo. Ine-start. Dat voest, Dat vond- waarom voest dat het leuk? Ik denk, Andor en Arjen in dat bootje. Oh, heerlijk. Oh ja, Heerlijk, die het waren record. lekker wie Ja, we waren wel te wiet. Echt, nou ja, bedankt. Dat is slaggen. Want hoe komt het morgen eigenlijk? Ja, want, Manje. Ja, precies, bij de Veenhoop. Hoe de wind waait, waait mijn rokje. Nou ja, Hoe komt het bij de wien? ik heb begrepen dat het een hele week lang Noordwest-Fjouwer bloedt. Oké, dat is dus mooi, toch? Fjouwer is mooi. Ja, dat is prima. Ja, zeker. Ja, Ja. zeker op de Lietse Plaskus. Dan was wel wat wien hebben. Ja. Want was dan... en dat is ik wil het verschil de eerste keer de 10 jaar terug versus de tweede keer de 10 jaar terug. Want de eerste keer hoorde we het wat lichtere wien en dan droot het Ja. in elkaar. En dan, maar de tweede is toen wel wat wien. Stierde meer wien, ja, dan- ja. Maar ja, en dan ga je natuurlijk die lotting start. Dus dan, dan moet je een beetje mazzel hebben, denk ik. Ja, ik wil nog één ding er even uitpikken. Dat zijn de adviseurs. Want we hebben natuurlijk die broer. Nou ja, dat is natuurlijk Roelof. Die zit bij Heerenveen. Ja. Pieter Jan Postma komt ook uit het wedstrijd zien. Ja, kijk, heel goed. Sjoerd Ja. Denk ik goed. Sjoerd Hofland. Sjoerd Hofland komt ook uit het wedstrijd zien. Nederlands kampioen Pampers. Oké. welke- wedstrijd? Hidden Jan Haven. Hiddian Haven bij de Lemsters. Ja. Ja, die ken ik dan wel. Ja. En Tammo. Ja, Allemaal vroeger heb ik Oosterhof. altijd ziel. Ja. Ja, het is mijn broer ook. Goeie plaskensieler. Minder op in je bed toen altijd. Maar ja, volgens mij dat hij het al zo lang. En dat Ja. ik al zo lang goed op grauw. En ik vond het mooi om hem te zien in actie. Hè, want zij lag in 4 voorop. Maar ze bleven zien. Ze bleven uitvoeren wat ze moeten doen. En toen dacht ik, ja, dit is wel hoe je wint en hoe je vaker wint. En volgens mij is dit grauw rek wel bekend. Omdat ze goede series deel zetten. Dus niks hoors dan volle lof voor hun. En hun, hoe ze dat hadden. Ja. En Pieter Jan, want jij kist natuurlijk Pieter Jan Postma, de adviseur van jou, het echt heel goed. Ja, Hoe let je daar direct speciaal op? ja. En? Ja, af en toe dacht ik, ja, ik ben net. Ik hoop dat ik ze aan nog even met praten kunnen wat ze denken. En bij Pieter Jan en Roelof zie ik af en toe een klapje of een dingetje positionering. En dan denk ik, ja, ik zie wat je hem bereiken willen. Bij Pieter Jan vreeg ik me 1 keer, hier is best wel volle verlem van de hier naar de pik. Maar ik dacht, ja, dat is gewoon 1 keer te volle hoe staag. Dat kost Ja. gewoon vol op een scootje. Zeg wat suf uit. Ik dacht, bij scootje het kost zo volle. Ja, het zegt suf uit. Ja. Ja, zullen we daar eigenlijk überhaupt nog op een scootje? Want ja, vaak is het worst. De analisten bij Omroep Friesland, Jens Jongsma, is nou adviseur op het voordek bij Heerenveen. Roelof Bouwmeester, adviseur bij Heerenveen. Zullen we daar ooit nog eens een keer op een scootje? Nee, ik denk, Nee? en dit analisten vind ik eigenlijk best wel spannend. Want ik denk, ik ben er helemaal net goed in. Nog, zeg maar. Ik ben al heel goed in zielen. En mijn broer is natuurlijk heel goed in analyseren als coach. En je hebt mij natuurlijk vragen als vervanger van hem. Maar toen Ja. dacht ik van de morgen niet, ja, maar Roelof Kinder, die is altijd als coach aan het analyseren. Dus je dacht ik, moet ik het eigenlijk goed hebben? Wat sjuch je Ja, eigenlijk? goed, maar je krijgt altijd wel vragen natuurlijk van Andor, van de radio. En dan moet je daar gewoon een antwoord op, Jan. Ja, en vol is ook wel hetzelfde. Want je weet ook gewoon, als het zo smal is en Lietse Cruise raken, ja, de start is gewoon heilig. Nou ja, YouTube eigenlijk, de wedstrijd is gewoon beslist op de start. Ja, nou goed, en ik vind eigenlijk ook wel, omdat eerst Jens Jongsma, de nieuwe Roelof Bouwmeester, misschien bestaat wel de volgende inlijn, Geertje. Dat is ook bemanningslid wordt bij Heerenveen. Welke boordjes skiers? Oh, iedereen gaat naar Heerenveen. Dat Ja, is haast echt- wel, ja, Oh, vaak meer wel. dan Heerenveen. Maar ja. Geertje wil graag naar Ljouwert. Toch, Geertje? Tuurlijk, ik wil bij Willem zitten, achterop. Ja, Achterop bij Willem. achterop bij Willem. Ja. Zo is het. Nou ja, Manje, dan ben we er weer. Dan vanuit de Veenhoop. Let dan vooral op snits. Oh ja, de Jawel. verrassing, hè? Dat is de verrassing. Dat is de verrassing. Wat er ook gebeurt, snits wordt de verrassing. En dan is trouwens Gele Tadema. Is dan hey!
Daar is het IT-sierklokje of het sierklokje, zet Geertje dan uit. En dat betekent dat wij onder einbinden. Nogmaals, dank Marit. Daar is er Manje erbij, hè, bij de Veenhoop. Ja, manje ben ik erbij. Ja. Maar net in de podcast, maar Wolter hier op de radio. Geertje, daar zit dan wel in de podcast. En dan dus mij, Geerle Tadema. Ons af hier, oh wat een klapper vanuit Grauw. Graag ont Manje.